Justice never a day. Brand new beta 交差する息吹岬から潮風トンネル抜けて通れ惹かれ合い小道に迷い込む心に溶け込む影照らす黄金のスピリッツそれは守り抜く光 Let the force of love take you higher 集まる力で逃避され越えて1999 Reasons of love 巡る勇気で生きる街 Break down, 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 break down. Song of praises, 響かせ Brand new outcome すれ違う景色雲の切れ間に差す光がほら降り注ぐ西への小道へ誘い込むきらめき導く街たぎる黄金のスピリッツそれは果てしない絆 Let the joy of love give you an answer 別れの時さえ砕ける石で1999 Reasons of love 自分乗り越え掴み取れ Hoi Meesken. Wow. Welkom. Hoi Meesken. Welkom weer bij een nieuwe video. Welkom weer bij een livestream. Zoek ze. We gaan weer gezellig met z'n allen Robloxen. En ik heb weer 4 verschillende mapjes. Misschien wordt het wel 5. Maar dat weet ik nog net. Dus wat is Shin? Of alles wel steeds maar bij elkaar komt. Voor de meesten die naar binnen waarom stream ik nou op vrijdag. Ik ben waans die net fit. Ik hiet iets met het vaccin. En de waans is wie ik net heel fit. Ik hier amper energie van het vaccin. Ik weet niet waarom. Juster hier. Kijk, heel de in de holle. Dus nou ben ik weer. Hallo Daan, welkom bij deze livestream. Best krek. Oh ja, ik heb dit, want dat zit lekker op mijn gamingstoel. Dus welkom bij de livestream. Had je hem straks gezellig willen maken van? Mijn speeltje, mijn profiel, die zit daar in de chat. Die zit er in de chat. Dus als ik een speeltje ben, dan kiest je Shin. Welk speeltje ik door en dan hoeft net maar mijn vriend te wezen. Dat scheelt. Net maar mijn vriend te wezen. Dus dat wie het eigenlijk een beetje waarom ik nou op vreed. Want ik wie net fit. 2 dagen net. En je hoort knap ik eindelijk wat op. Dus nou kan ik livestreamen. Dus welkom. Jongens, ik zou zeggen, kom ek in de Discord. Want als je in de Discord komt en dan ben je heel actief, krijg je van mij een rankje. Dus ik zou zeggen, kom in de Discord. Linkje zit in de bio. Maar, nou heb ik wel een beetje te volle gekletst. Volgens mij. Een beetje heel veel gekletst. Maar again, het eerste speeltje wat wij jullie kennen van, is Toys Fun Dreamcore Weirdcore. Ik weet echt net wat het is. Ik ben letterlijk, om even te zien wat het hier ben ik even, misschien krijg ik een minuutje in de game best. Het is, ik weet niet wat ik ervan moet verwachten. We gaan de Shin. Dus als je hem wel een man, ik zou zeggen, mijn profiel die zit in de chat. Dat is lekker makkelijk toch? Lekker makkelijk. Rublux, yes, Rublux. Ik noem het altijd Rublux. Ja, het is Rublux. Ben ik, het is, ja.
Dit begint al... ik maak maar even de muziek een beetje zachter. Hey, we hebben een fan. Hallo, fan. Of Reblex. Ik zit al die Drublux. Welkom in de eerste game. Ik zie hier sterren. Warning. Maar nou weer warning. Oh, wat? Het begint al goed, jaren. Wat is dit? Ik heb geen idee. Je kijkt K3 nog een voorbeeld van hem. Waar kijk ik naar? Ik heb geen idee. Jij deed dit net bij de video van vorige keer. Rare Roblox game. Ik stink. Thanks, ik moet bij Liam zeggen. Thanks, fan. Thanos. Anyone can come into the bus. Oh, we gaan in de bus? Oké, we gaan in de bus. Yes. Oh, nou ga ik een award doen. Maar je ziet dat net. Oh ja, en ik eet net meer smooth cookie, jongens. Ik eet nou snack. Ik ben snack. Ik ben snack. Volgens mij moet ik even op een stoeltje zitten. Misschien is dit wel handig. Wacht, ik ga voorin zitten. Nee, ik moet er voorin. Ik hier wil zitten. Waar gaan wij heen? Waar gaan wij heen? Waar gaan we snack? Dat stinkt niemand. Oh, jongens, nee. Moet ik op een stoeltje zitten? Ik ga even op een stoel zitten. Ik hou wel van het deuntje, by the way. Wij gaan maar de bus heen. Dit is, van nee, worden we vermoorden. YouTube? Ja, YouTube. Motta, YouTube. Altijd YouTube. Ik zit in een bus. En ik ben net, we vliegen een beetje heeg. Hallo? Ript aan. Voor de meesten die willen maar van. Het linkje zit in de bio. Het linkje zit in de bio, jongens. En Rip Hieke, ja. Wat ik even, volgens mij moet ik even voor je met gloed een beetje zachter dan sta. Thanks. Rip fan. Ik word duizelig. Confusion. Ik dacht ik in een busje. Maar dit is een vliegende bus. Net zoals vliegende auto's in Harry Potter. Dit is we gaan een beetje hoe zit ik eigenlijk? Ik zit gewoon in het raam te zien. Wauw. Dit is net de bedoeling dat ik in een vliegende bus zie het. Dit is net mijn bedoeling. Dit is net wie love Harry Potter, right? Smexy. Jongens, ik heb nog nooit Harry Potter showen. We gaan er om morgen. Nee, wie dit de bedoeling? We zitten bij de bus ergens vast. Lijkt op Minecraft. Oké. Dit jongens, volgens mij moest het in de vorige livestream. Harry Potter is wel een must-watch. Ja, sorry. I'm dying. Wat is dit, jongens? My mom pick me up, I'm scared. Me too. Maar wat gebeurt met Twitch dan? Motta, dit is chill. Dit is Omroep Friesland, Motta. Dit is net mijn Twitch. Oh, had het juist. Ja. It's indeed. Wie dit de bedoeling? Dit is net de bedoeling. Oh ja, voor de meesten die nou in deze livestream zitten. In het linkje van deze hele mooie livestream zit de Discord. Dus kom in de Discord. En als je actief bent in de Discord, jongens, dan krijg je een leuk rankje. Dus als je een leuk rankje wil hebben, kom in de Discord. Dan krijg je een rankje als je actief bent. Dus dat is leuk. Ja, Motta. Je bent nou uit de bus.
Maar we uit de bus. Maar we eindelijk uit de bus. We maken dan net eens uit de bus. We maken dan net eens uit de bus. Mag ik uit de bus? Help. Help. Dit is, mag ik uit de bus? Yes. I ride. Sit in hand to ride. I ride. Yes. Ik mag eruit. Ik mag eruit. Ik mag eruit. Ik mag eruit. Mag ik eruit? Mag ik eruit? Mag ik... Ik mag er net uit. Ik mag net uit de bus. Ja! De bus gaat... Oh, de bus gaat hier. Waar blijft Minecraft? Oké, jongens. Ik ga hier staan. I ride. Ik ga eerst hier staan. Ik ga eens zien wat de ster doet. Nee? Nee? Ben ik... Wat... Oh. Ik zit nou... Oh, ik zit. Ik zit met Dodge Gamer. Yeah. We gaan winnen. We gaan wij hinnen. Wat is dit? Ik heb geen idee. Bedoel je chili in Minecraft, Gerwin? Weet, wat is met je accent? Motta, het is een taal. Motta, Fries is een taal. Gaan wij hinnen. Ik hinnen. Hallo? Oh. Gaan we verliezen. Yeah. We gaan wij hinnen. We gaan wij hinnen. Ja, dit is een mooie bank. We gaan wij hinnen. We gaan wij hinnen. We die. Oh nee. We gaan wij hinnen. Waar gaan wij hinnen? Hey, bioscoop. Waar gaan wij hinnen? Waar gaan wij hinnen? Ik moet gaan. Doei, vrouwtje. Wie gezellig. Doei. Ik weet net waar wij hinnen gaan. Waar gaan wij hinnen? Ik heb geen idee. Dit is door corona even gestopt. Ja. Stil in Minecraft is gestopt door corona, jongens. Maar nou ben wij gevaccineerd. Maar ik weet net waar ik hinnen gaan, maar Maar Dodge Gamer. Ik heb geen idee. Hey, Cheese. Hoi, Cheese. Mooi beeldscherm. Waar gaan wij hinnen? Ik heb geen idee waar wij hinnen gaan. Ik heb echt geen idee. Gerrit is beginnen met vreegje. Zucht, Motta. Zucht. Cameron. Ik weet net waar ik hinnen ga. Ik weet net waar ik hinnen ga. Waar ga ik hinnen? Hallo? Hallo? Waar ga ik hinnen? Gaan we terug? Gaan we terug? We gaan terug. We gaan terug. We gaan terug. Oh. Ik kon er gewoon afspringen. Ik ben zondag gevaccineerd. Applaus voor Sven. Ik hier teasde in twadden. Ik is Shin. Kan ik nog meer deze kant op? Nee. Ik is even Shin. And I found a pink head. Oké. Wat is dit? Stop. Hij stopt. Hier is Shin, wat hier is. Ik ben volgende maand al jarig, eigenlijk ietsje langer. Oeh! Alvast gefeliciteerd. Ik was zo'n maand. Wie is hierin? Ik heb hierin. Ik heb hierin. Hoi. Dit is wel een beetje eng. Die ergens mij... Oh. Kan ik hierin? Kan ik hierin? Ik moet naar de wc. Mag ik naar de wc? Mag ik naar de wc? Ik moet naar de wc. Wat een mooie auto op het plafond, jongens. Tutu! Mooie auto op het plafond. Echt een mooie auto op het plafond. Ik moet naar de wc. Ja, ik. We mooi net. We mooi net naar de wc. Dit is jammer. Dit is jammer. We gaan weer terug. Hij laat even.
We binden weer. We binden weer. We binden weer. Begin eens even shit. Begin eens even shit. We hebben nog meer in kennen. Keer weg in het hotel. Oh, er is een hotel. Zeg een getal onder de 7. Ik zei eens draaien. Ik is hierin. Ik is hierin. Ik ging in het hotel. Volgens mij ga ik per ongeluk terug. Dit was net de bedoeling. Dit was niet de bedoeling. Hallo? Nee. Nee, we gaan wel in de bioscoop. We gaan wel in de bioscoop dan. We gaan wel in de bioscoop. Rip mijn wifi. Oh nee, fan. Like and red. Oké. Mogen we nou de bioscoop in? Of hoe zit het? Waar mogen wij in? Yes! Rip mijn geheugen. Oh. Kunnen we hierin? Where? Where? De bioscoop, jongens. Wauw. Dat is net de bedoeling. Wauw. Wauw, mooi eer. In de bioscoop. Wauw. Mooi blauwe eer. Mooi blauwe eer. Dit voel ik altijd aan de shit, jongens. Ik heb wel ambitie genoeg van deze bioscoop jongen eigenlijk. Ik heb wel ambitie afvallen jongen van deze bioscoop. Koffie? Koffie? Mag ik koffie? Oh, die rat die eet op koffie. Oh, grad koffie. Oh. Yes! Ik heb koffie! Ik heb koffie! Hoi. Mike. Hoi. Kijk. I'm a rat. Cool. Yes, I'm a rat. Ik heb koffie. Ik heb koffie, jongens. Fan, geef mij zitten een kopje koffie drinken. Yes! Fan, geef mij een kopje koffie drinken. Yes! Yes! Iemand wil met mij koffie drinken. Leuke tongbreker. Oh, ping en pong speelde pingpong, pingpong, pingpong en de pingpongbal naar pong en pong, pingpong en de pingpongbal naar ping. Nice. Nice. Dit is mijn lekkere bakje koffie, maar ik kan hem net opslurpen. Ik heb mijn bakje koffie net opslurpen. Ik heb mijn bakje koffie net opslurpen. Nee, we gaan weer terug. We gaan weer terug. Heb je een bakje koffie dan wel bij me? Tegen de. Tegen de. Nee, net mijn bakje koffie. Begin zin. Telefoon. Hello. Oh. Oh, deze is die rot weer. Nice. Jongens. Wij gaan naar een andere game. We gaan naar een andere game. En iemand die hier over Minecraft. Even wat drinken. Even wat drinken. Iemand die hier over Minecraft. Maar als ik niet yield heb van Minecraft, wat mag dan? Wees zo staan, dos jongens. Dan ga je hem naar Roblox en Spirit. Minecraft Block Gaming. Minecraft Block Gaming. We gaan gewoon, jongens. Minecraft spelen. In Roblox. Het is Moonwolf. Nee, we gaan net Thomas de Sapling naar. Het is Minecraft. Wij gaan Minecraften. Speciaal voor Gerwin. Want die mist het Minecraften. Jongens. Welkom. In het mooie wereld van Roblox Minecraft. Zoals ik heb ik al wat hout. Wat seeds. Stokje. En toortjes. Jongens. Dus de bedoeling is, vind ik het, om een huis te gaan bouwen. Hey, ben je nog iemand? Wie is dit? Hey, Fan! Hey, Fan! Yes! Wow, iedereen keer mooi man! Fan
is er. Yes. Wacht, change skin. Kidding me? Oh, yes. Ik heb dan oren skin. Ik heb een oren skin nou. Kan ik hem... Ik heb fan slaan. Kan ik hem fan slaan? Ik kan hem slaan. Oh, hij had die steen. Yes. Dankjewel. Hey fan. Uw bedoeling nou is dat wij een hoes bouwen. Ja, klik maar ja. Dank je. We maken een hoes. Fan. We maken een hoes. Ja hè? Ja hè? Fan. Oh. Ja, goed zo, dank je. Wij binnen wel mooi in de sneeuw bio. Maar wacht. Oh, wacht. Ik is sneeuwbal naar die gooien. Ik is sneeuwbal naar die gooien. Yes. Dit is fan is technoppig. Yes. Voor de mensen die willen maar van. Het linkje zit in de chat. Dus ik deze kom gezellig. Jongens, als eerste wat we hier maakt zien. Is natuurlijk een pickaxe. En wat wij hier maakt zien is een zwaard. En wist wat we maar dat zwaard door, jongens? Fan slaan. Fan mooi slaan, jongens. Jongens, dit is Dost in de Minecraft wereld. Maar dan ben ik fan waarschijnlijk kwijt. Is hij daar? Hij is daar. Fan is daar. Ik ben nou fan kwijt. Ik ben fan kwijt. Nee! Yes! Ik heb hout. Ik heb alles van fan. Wat heb ik nog meer? Sneeuwbal. Ik ben goed in Minecraft, jongens. Dat is kut. Fan. Begin even net. Ik heb pumpkin. Laat mij erin, please. Daan, join mij gezellig. Wij gaan... Hey, ik zie daar al die meisjes. Daar. Wacht, ik ga daar zinnen. Ik ga daar zinnen. Ik zeg de meisjes. Ik zeg de meisjes. Je daar. Je bent daar. We gaan daar zinnen. Ik wil draven, hallo? Ik wil draven. Ik kan net draven. Je daar mensen. Daar. We gaan nog een meisje daar, jongens. We gaan nog een meisje daar. We gaan zien wat ze doen. Dit is wel echt een mooie Minecraft wereld, jongens. Alles met dat inladen. Maar ja, je oormeisken. Oormeisken. Oké, we staan. Nee. Zie jou niks om mij? Zie jou niks om mij? Ja, nee, ze geeft voort. Zo, ze vinden mij niet meer leuk. Dit is wel echt heel jammer. Ik ben fan kwijt, jongens. Ik ben fan kwijt. Ik ben iedereen kwijt. Klik Alt F4. Nee, niks Alt F4. Niks Alt F4. Ik ben één keer intrapt. Daarna nooit meer. Is het friet of patat? Het is patat. Jongens, wat wij gaan doen is een heel prachtig hoesmaatje. Oh, ik zie de meisje. Daar. Zie daar. Fan, bist u dat? Wacht, daarheen. Bist u dat? Fan. Waar bist u? Ik met de zwaard in de hand. Fan, bist u op het wetter? Bist u op het wetter? Zie daar. En nou rijdt het. Het is zo sad, jongens. Ik heb Fan vermoord. Het speelt ze. En nou kan ik Fan niet meer vinden. Het is zo droevig, jongens. Het is zo droevig. Het is zo droevig. Het is zo droevig, jongens. Dat was ik niet. Oh, het wie Fan net. Ik weet niet waar iedereen is. Het is zo droevig. Het is echt zo droevig, jongens. Grieks of Frans? Frans? Oei. Het is zo droevig, jongens. Het wordt nacht. En... Nu zeg ik door, jongens. We maken een hoes. Begin hoes maken. Want dat was die Minecraft.
Dan maken ze als eerst een hoes. Dus wat wij gaan doen is hier een hoes bouwen. Van fjouwer bij fjouwer. Nee! Nee! Are you going on a summer holiday? No, I'm not going on a summer holiday. Jongens, we maken eerst een hoes. En als het hoes is lukt, jongens, dan gaan wij erin sliepen. Maar ik denk net dat dat gaat lukken. Maar dat maakt het niks uit. Dat maakt het helemaal niks uit. Dat gaat nou wel een beetje verkeerd, maar dat maakt het echt helemaal niks uit. Nee! Zo. Oh nee. Het wordt een grut hoes, jongens. Een grut hoes. En we maken even... Nee, ik heb net genoeg gehad voor een crafting table. Ik heb net genoeg gehad voor een Oh, het is een orange. We are going on a summer holiday. Het is wel echt hele... Oh, de muziek die zit wel aardig loert volgens mij. Zo. Oh, fan. Als mij wil ziekie. Mijn coördinaten, ja, waar ik nou ben, is min 192, 20, 60. Succes. Succes, fan. Die staan, by the way, daar in het hoekje. Daar staan mijn coördinaten. Daar staan mijn coördinaten, daar. Helemaal daar. Daar staan mijn coördinaten, fan. Dan kies mijn fine. Dan kies mijn fine. Dan kies mijn fine, fan. Oké, we maken eerst een crafting table, jongens. Dat is echt heel belangrijk. Super belangrijk voor een... Oh, crafting table. Oh ja, we hebben al stone pickaxe. Nou, met het hoes via de maatje. Het hoes via de... Willen wij ramen in het hoes? Ja, ik vind van wel. Ik vind dat wij ramen in het hoes matten. Zanger het raam? Nee, zo, prachtig. Yes. Dit wordt het mooiste hoes, jongens, wat je ooit hebt jongen in je hele leven. Je moet hier jaloers wezen op mijn hoes. Weet je wat ik doe? Ik maak hier een X. Ik heb nou een X. Nou ga ik BM hakken. Want dat was het wel in Minecraft. Nou kan ik sneller. Want dit is van Stien. Machine. Dit is echt... Oh. Oh, dat wie gewoon dat. Jongens, we gaan hout, Sikkie. Dit is toch prachtig. Dit is toch prachtig. Fan die gaat volgens mij nog meer coördinaten, hoop ik. Hoop ik. Fan, wist je nog meer coördinaten daar? Ik heb... Hey, ik zie er iemand. Wie is dat? Wie is dat? Het is Fan! Het is Fan! Yes! Wie fout? Woe! Yeah! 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 Wie fout Fan, jongens? Dit is ons hechtepunt. Dit is het hechtepunt. Fan, help me man mijn hoes. Fan, help me man mijn hoes. Mijn hoes wat prachtig worden. Fan, help me man mijn hoes. Wat is hemd in Belgisch? Ik heb letterlijk geen idee. Vertel mij, wat is hemd in Belgisch? Zie, ik wil één groot raam, hè? Want dat is prachtig. Ik wil één groot raam. Dit is echt het... Jongens, vertel even dat dit het mooiste hoes is dat je hem ooit hebt gezien in Minecraft. Nee, ik wil wel één door. Dat is wel handiger. En ik heb wel toortjes. Wauw. Wauw, jongens. Ik vind dit zo mooi. Goedenavond, hallo Milan. Hey Milan, vraag je, ben je de Discord al joined van Chill? Ben je in de Discord al joined, jongens? En Sanet. Het linkje zit in de bio. Kom de Discord, want als je in de Discord komt, dan ben je een coole Friesk. En wie wil nou geen coole Friesk wezen? Wie wil nou net cool wezen? Ik wil best wel cool wezen. Wacht. Krijg ik dit zo dan? Wacht. Tik, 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 tik. Yes! Tik, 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 tik. Oh! Dat weer meer vliegen. Hier, ik ben toch al lang in de Discord. Wat is dit nou? Ja, sorry Milan. Hey Milan, als wat meer actief bent, dan krijg je een vet coole rank in de Discord. Als meestal heel veel praat in de Discord, dan krijg je hem van mij punten.
kan je punten. En hoeveel meer punten je hebt, kun je er een enkje krijgen. En dan komt stek in chats, wees nog nooit in best west. Oh, dat is toch prachtig. Kijk, dat is mooi, ja. Jongens. Ik wil eigenlijk Son hebben. En ik wil eigenlijk Stien hebben, maar ik weet niet wie fan is. Oh, hoi fan. Ik wil eigenlijk wat Stien hebben. Mouw of Mouw? Ik heb geen idee. Even spam. Ja, Milan, even spammen. Fan, mag het hier zien? Secret Hoes? Wat is dit? Fan, wat dost. Hoe kom ik hieruit? Help! Ik kom je net uit. Ik kom je net uit. Ik zit vast. Ik zit vast in de Minecraft-wereld. Dit is net handig. Jongens, je moet graag Minecraft. En wat doe ik? Ik speel in Minecraft in Roblox. Speciaal voor Jim. Omdat ik geen in Minecraft zou je mist. Doe ik gewoon Minecraft. Oh. Wat even een furnace hebben. Effie's een furnace. Zo. En dan de lion. En wat? Oh, furnace. Oh. Dit is wel echt super sad. Dit is wel echt sad. Zal ik ook even volgen op YouTube? Yes, doe dat even, Milan. Kun je eens maar even lekker volgen op YouTube. Kun je eens maar lekker volgen op YouTube. Oké, Son. En dan door boom. Zo. Dan gaat je koken en dan heb ik eindelijk ramen. Wacht. Weet je wat een huisje net compleet maakt, jongens? Een door. Een door. Wauw, jongens. Dit is toch het mooiste hoe ze je ooit eens, jongen. Even denken, hoor. Oh. Zo. Oh. Iron. Lekker, man. Lekker bezig. Tje. Oh. Nee! Dit was niet slim. Wacht. Hieke, waar is de Roblox? Hier is de Roblox. Lars, hier is de Roblox. Hier is de Roblox. Hier is de Roblox. Het is Roblox. Ik heb Iron. Snif. Ik ruik dat je niet gaat proberen, maar je moet even abonneren. Ja, jongens, abonneren. Oh, Fan, die fix mijn hoes. Fan. Hij fix me. Is dat een Roblox? Dit is een Roblox. Jongens, dit is een Roblox. Leuk het net, maar dit is Roblox. Dit is, oh, we hebben geen zon meer. Dit is echt heel erg sad, eigenlijk. Dit is echt sad. Maar je speelt Minecraft, verwarring. Ja, wist waarom? Omdat ze Minecraft misten. Ze misten Minecraft. Dus ik dacht, ik in Minecraft spelen in Roblox. Weet je wel? Dat is gewoon slim. Gewoon slim. Gewoon slim. Get a shit. Jongens. Mijn hoes is bijna klaar. Nog één glas. Ah, nog één glas. En ik vind even dat we een chest moeten hebben. Daan is er eigenlijk lekker, Daan. En de chest. We hebben al mijn spullen in door. En dan gaan wij... werk al mijn spul in door. Apart. Oh nee, wacht, mijn torch. Die. En die. En die. En die. Jongens. Wacht, wist wat ik moet doen? Hebben we hier hout? Yes, hout en hout. Sticks. Sticks, ja jongens. Komt-ie. Huis. Van. Oh, huis van. Huis van. Chill. Streamer. Hieke. Label. Dit is heel sad. Dit is Mamwaft.
Echt je het label. Nee! Wie helle hem drogen? Wie helle hem drogen? Wie helle hem drogen? Milan, als dat was joinen, het linkje van mijn profiel, die zit boven. Boven in de chat. Die kruist. Dit is sad. Mooie huiske, jongens. Mijn mooie huiske. Wel iemand een bordje voet. De muziek die werkt er echt bij, ja. Zet muziekje voor het bordje, jongens. Dit is, Wie heeft het bordje nou? Fan is dat het bordje? Heb je het bordje? Ja, jouw bordje. Jouw bordje. Jouw hem. Fan. Jouw hem. Fan. Map hem. Fan. Jouw hem. Geef het bordje. Fan. Jouw hem. Jouw hem nou. Alsjeblieft. Yes. Dit wordt hem. Jongens, wij gaan naar het volgende speeltje. We gaan naar het volgende speeltje, jongens. Want mijn hoes is bouwd. Maar label. En, oh. Wacht. Mijn hoes is bouwd. Mooi ingang, jongens. MTV Cribs. Maar wij gaan naar het volgende speeltje. Wij gaan naar het volgende speeltje. En wat is nou een beste speeltje? Dan meestal dat wij moeten bepalen wie naar de hel of naar de hemel moet. Jongens, wij gaan je het spelen. Heaven or hell. En ik heb dit speeltje al een keertje met mijn vrienden spelen. Ja. Maar wij gaan bepalen wie er naar heaven mag en wie naar hell. Dus wij gaan zien wie er naar heaven of naar hell mag. Want straks zijn ze wel iets heel ergs dienen. En dan mag wij ze naar hell sturen. En je mag mij echt helpen, by the way. Je mag mij helpen. Jongens, ik hou iets van bijna 80 sheets die maar snel in. Oeps. We gaan play man. Best heaven, hell. Wij doen het eerste. Hallo. We hebben hier Axel Roberts. Ze komt uit Canada. Ze is een vrouw. Ze is 41. Ze houdt van golven. Houdt van oortaal leren, jongens. Ze houdt van Friesk, jongens. Ze houdt van het Friesk. Ze houdt van parcouren. Maar wat ze doet, is klappen op het einde van elke film. Maar zet 0 Robux. Dus, laten we haar naar heaven gaan of naar hell? Waarom naar hell? Milan, waarom gaat ze naar hell? Omdat ze alleen maar 0 Robux heeft? Ze heeft letterlijk niks verkeerds die in haar hele leven. Ze is 41 geworden. Dat is net zo oud. Nee, Milan. Nee, we gaan haar net naar hell sturen. Ik had ze 0 Robux. Dat maakt het toch niks uit? Dat maakt het toch niks uit? Ik stuur haar lekker naar heaven. Want ze heeft niks dien. Dan gaat ze lekker naar heaven. De volgende. Hallo. Dit is Raiden Ismail. Ze komt uit China. Ze is een vrouw. Ze is 31. Dat is wel een beetje jong. Ze houdt van hinderrijden. Ik van surfen. Maar ze is een psychopaat. Ze heeft haar ring verliezen 2 dagen na de trouwerij. Maar is een drugsdealer. Dus. Zo'n
drugsdealer is wel en een psychopath is net een goede info. Ze doet een paardrijden. Oké, Milan, ik stuur. Maar hierin is niks aan de hand. Dan hoeven ze net naar de hel te sturen. Maar wel omdat ze een drugsdealer is en een psychopath. Dus dan sturen we haar naar hel. Sorry. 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 Dit is Cody Anthony. Ze komt uit Indonesië. Ze is een vrouw. Ze is 23. Dat is ik nog wel heel jong. Ik ben wel heel jong. Ze houdt van yoga. Ze houdt van anime figures. Maar ze is heterofobisch. Ze is helaas dakloos. Nooit heeft ze eigenlijk haar stoel een andere meisje. En ze ging net naar haar mems begrafenis. Ze doet aan anime. Heaven. Ja, maar ze is 23, maar ze is heterofobisch. Dus iedereen die letterlijk... als het al op hetzelfde geslacht valt, vindt ze prima. Maar als het al op een vrouwelijke valt en ik op een jongen, dan zou het van dit. Dat is dan net handig. Oké, ik stuur wel naar hebben, omdat Milan het zei. En ga even nek. Oké, ik stuur je wel naar hebben. Vooruit. Ze wie ik 23. Dus wie ik jong. Hallo. Dus dit is Camden Zane. Dit is Camden Zane. Ze komt uit Canada. Ze is een vrouw. Ze is 69. Haar hobby's wie stalken, draven en ze had van fietsen. Wie alleen involved met de maffia. Ze kon nooit op vakantie. Dit is wel een beetje even een blurretje waard. Maar ze is wel verslaafd aan drugs. Wie is nu al 60. Wist, om dit, steeds maar, wil ik haar naar hebben sturen. Stuur ik haar naar hebben. Want ik vind het een beetje sneu. Wie doet dat nou niet als stalken in 2021? Jongens, dit is Samuel. Komt uit België. Ze is een man. Hij is 41. Hij houdt van kung fu, watching video's en game developing. Watching video's. Misschien zit hij echt wel naar huis. Maar hij houdt van rappels. Maar zijn familie wie best wel arm. Dus we sturen hem naar heaven. Goed zo, Milan. We sturen hem naar heaven. We sturen hem naar heaven. We sturen hem naar heaven. Elke Belg moet naar heaven. Oh, dit is schande Sony. Ze komt uit Grenada. Ik ben er weer light. Hij is een man. Hij is 30 jaar. Hij houdt van kajakken. Hij houdt van puzzels en hij houdt van vissen. Hij heeft never... hij heeft nooit een leugen zijn. Maar hij is wel gameverslaafd. Dus op zich, hij heeft niks verkeerd te doen. Alleen, hij is misschien in zijn gameverslaving misschien dingel. Hij is nog maar 30. Ja, naar heaven. Puzzelen is leuk. Ja, heaven. Oké, we sturen hem naar heaven. We sturen hem naar heaven. We sturen hem naar heaven. Hier naar de volgende. Wat hij wil laden. Oh, dit is Edwin. Hey Edwin, wat doe je? Edwin. Edwin. Jesper. Komt uit Grenada. Ik ben nog steeds in Wereldlight. Het is een man. Hij is echt 30 geworden. Hij houdt van hinderrieden. Reisgie. En van stalken. Hij heeft wel 4 hier op in Afrika. En is hij gameverslaafd. Jongens, omdat de vorige gameverslaafde ik nog hebben naar stuurt, vind ik echt dat we deze naar hebben moeten sturen, jongens. Hij heeft niks verkeerds die. Paardrijden. Ja, maar er is niks mis met hinderrieden. Dus ik stuur hem lekker naar hebben. Nee, Milan. Nee, dat geven we net aan. Je weet net aan. Goed zo, hebben. Dit is Jeremiah Harrison. Ze komt uit Dominica. Ik weet net wat light. Dit is de vrouw. Ze is 44 jaar. Ze houdt van gymnastiek. En ze had ik van anime figures. Ze haat haar buurman. Nooit heeft ze de toiletding omheen gedaan. Ze spuugt in de oren mans drinken. En is psychopath. Heaven, weer anime. Oké, vooruit. Vooruit Milan, vooruit. Naar heaven. Omdat dat het is. Dat is het Milan. Give a hell. Jongens, even een slokje. Ik ga naar de volgende. Hey. Dit is Augustine Wesley. Hij komt uit Polen. Hij is een man. Hij is 23 jaar. Hij houdt van pokeren. Houdt van vissen.
en role-playing games. Hij spuugt op iedereen van zijn balkon. Hij heeft de loterij woon 2 keer. Is heterofobic. En hij vond zijn buurman ook net heel leuk. Milan. Heaven. Milan. Oké. Heaven. Hell. Hell staat Gerwin. En Heaven staat Milan. Wat zou je horen misschien in deze? Ik ben er minder meer in, dus je. Misschien Sven. Sven, bist er nog? Sven. Hallo. Summon Sven. Summonen Sven. Wat moeten we doen? We summonen Sven. Sven is het ding net. We summonen hem. We summonen Sven. We summonen. Nee, Sven is het net. We kunnen Sven net summonen. Ik vind wel, jongens. Ik vind dat Sven in de vakantie een face reveal moet doen. Een face versier. Hey Marije, how you doing? Marije. Wat deze persoon naar heaven of naar hell? Dat is die taakje. Nou. Wat deze naar heaven, Marije? Of wat die naar hell? Dat is die taak. Maar zo'n Sven. Hello, hoi Daan. Heaven. Milan uit heaven. Heaven. Marije zegt heaven. Heaven. Dan geven we hem naar heaven van. Hoi Daan. Dan gaan we naar het volgende. Maar jongens, ik vind dat Sven in de vakantie. Want in de vakantie ga ik trommel luisteren, jongens. Voordat je hem dat wist. En volgende week, dat is echt een leuk feitje. Volgende week is de laatste keer dat ik blond hier heb. De week daarna heb ik oorse hier. Ik zei nog net welke kleur, maar wat. Maar het werd weer een leuke kleur. Want volgende week Thomas ging ik naar de kapper. Dus volgende week zie je hem nog dit mooi blonde. En die weken daarna niet meer. Maar we gaan naar de volgende. We gaan naar de volgende, jongens. Dit is Brian Samir. Hij komt uit Australië. Hij is een man. Hij is 56. Hier houdt van vissen, draven. En hij spuugt ek op meisken. En hij had 2 dagen after de wedding zijn ring. Regenboog. Ik ga regenboog hier nemen. Oeh, misschien. Misschien ben ik wel zat. Ik ga roze. Maar hij heeft eigenlijk al goed. Maar jongens, moet deze nou hebben of hel? Want voor de rest heeft hij niks verkeerds in. Dus eigenlijk moet ik hem naar hebben sturen. Want hij heeft niks verkeerds in zijn leven. Ja, misschien even spitten, maar even spugen. Zo. Jongens, dit is Byron Mason. Hij komt in Paraguay. Ik weet niet waar dat luidt. Deze man, hij is 24 jaar. Nou, op zich een mooie leeftijd. Hij houdt van videogames. 24, hè? 24 videogames. Hij houdt van rafting. Hij houdt van stalker. Is zo 24. Live info. Hij is een YouTuber, jongens. Hij is een YouTuber. Hij is 24 en is een YouTuber. Donate some money for all the peoples. Maar dan wist ik al 24. Ja, we sturen hem naar heaven. Omdat hij een YouTuber is, jongens. Oké, we sturen hem naar heaven. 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 Hey. Ik ga naar Finland. Hij komt uit Rusland. Hij is een man, hij is 63 jaar. Hij houdt van spultjes en parcouren. Maar hij is wel een racist. Hij is bold en hij was involved met de maffia. Nou, als hij dat al is, dan mag je van mij maar die derde in. Hey Rosalie. Ja, maar hij is het ook al. Ja, dan vind ik dat die derde in hem had. Ja, even rekken en strekken, yes. We gaan naar het laatste papiertje. We gaan naar Ellen Warren. Het is een Oekraïne, komt ze. Ze is een vrouw. Ze is 56 jaar geworden. Ze had van taal leren. Ze had van skydiven en van reisski. Ze had wel prevent a big crime, maar ze had wel 0 Robux. Maar, oké. Maar ze helpt wel de band die in hoes heeft. Maar je krijgt een OPS hier. Ik heb geen idee. Misschien wel, misschien net. Misschien kijk ik voor alles. Misschien ik wel, misschien ik net. 0 Robux. Hell heaven, hell. 2 keer hell. 2 keer hell, wat wordt het? Marije, stem. Stem. Heaven. Hell heaven, hell heaven.
Hier heb ik niks aan, jongens. Hier heb ik niks aan. Nou, oké, jongens, ik stuur hem wel naar hel. Stuur hem wel naar hel. Maar jongens, dit weer het laatste papiertje. We gaan naar het laatste speeltje van de joenen. Waar iedereen mag je meedoen. Want ik heb met Machinaal een speeltje spelen. We gaan naar het laatste speeltje. Van de dag. Van de livestream, jongens. Iedereen kan meedoen. Iedereen weet waarschijnlijk echt wel wat we gaan van. We gaan een speeltje spelen. Ik weet dat. Oh, Roos weet dat. Jongens, wij gaan naar Epic Minigames. Dus als je willen joinen, klik op mijn profiel in de chat. En dan maak je dan minigames van. Epic Minigames. We gaan Epic Minigames van, jongens. Epic Minigames. Epic Minigames. I'm taking the... Oh. Je zult een vriesgeweer krijgen in 8 seconden. Bevries het andere team en ontdooi je teamgenoten. Oh yes. Waar is het andere team? Ik heb geen idee. Ik heb geen idee waar het andere team is. Oh, daar. Oh, ik ben bevezen. Dit gaat net goed. Dit gaat net goed. Hallo, teamgenoot. Please help mij. Please, maar help mij ontdooien. Help, ik zit vast. Mijn team helpt mij gewoon net. Hallo, team? Jullie helpen mij gewoon net. Hallo? Ik zit al vast. Ik zit gewoon al vast, jongens. Dit is wel een beetje eenzaam nou. Ik zit wel een beetje eenzaam. Yes, thanks. Yes. We gaan zien waar het rede team is. We gaan zien waar het rede team is. Waar is het rede team? Eenzaam. Ik ben zo eenzaam. Oh nee, Gavin. Oh nee. Ik weet niet wat het oorste team is. Ik weet niet wat het oorste team is. Oh. Woef, woef, woef. Het rode team wint met 3 spelers over aan 2. Oh nee. Oef. Geintje. Oh. Oh, jongens. Yes, fan is aware. Woe! Zou ik even jouw Discord server boosten? Dat mooi. Ik ga wel lekker boosten. Geef wel. Oh, je hebt de hoenjaren. Sorry, ik weet niet wie dit is. Oh, dit is een vriendinnetje van mijn zuskist. 1 speler zal een reus worden in 9 seconden. Versla diegene met je wapen. Dit is net de bedoeling. Oh, oh, ben ik nou de... Oh, ik ben de reus. Doei, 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 doei. Ik ga iedereen... Ik moet iedereen neermatchen, jongens. Yeah. Yeah. Ik ga iedereen verslaan, jongens. Ik ga net iets neer. Wow, ik wist al stiekem al dat ik de reus weer. Waar ben ik? Daar ben ik. Oké. Nee, ik ben daar. Maar Hieke, ik moet gaan. Veel plezier nog. Is goed. Hey, joejoe. Succes nog deze joen. Succes. Ik wist dat ik de reus zou hebben. Zelf niet op een manier. Wist dat de hestels dan zelf voorgevoel van ik ben de reus. En jij her? Ik ben de reus. Bergafwaarts rollen. Oh. Oh. Yes, Lars is er. Chunky boy. Chunky boy Lars. Yeah, Chunky boy Lars. Yeah. Woo. Chunky boy Lars. Oh, Chunky boy Lars. Chunky boy Lars. Chunky boy Lars is er, yeah. Als je met die hoenjaren, het is net mijn probleem. Mijn zusje die dat... jongens, ik ga bergafwaarts rollen. Ik heb vet goed. Ik heb vet snel. Ik heb vet snel. Oh, ik ben er al. Yes.
Ik ben al. Ik ben er al. Lars is weg. Chunky boy. Chunky boy Lars. Chunky boy Lars. Woe! Woe! Chunky boy Lars. Doet het maar wings. Zucht Red. Zucht fan. De game is vol. No, no. No. Explosieve escalatie. Oh. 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 Zo. Zou me goed een keer starten laten vallen van bommen. Oh nee. Mag ik bommen plaatsen? Ja, weet ik veel. Ik mag bommen plaatsen. Ik mag bommen plaatsen. Dit is, ik weet net hoe, maar ik plaats gewoon een bom. Ik plaats letterlijk gewoon een bom. Ik weet net wat ik doe. Vermijd opgeblazen te zijn. Oeh! Ik ben letterlijk gewoon een bom aan het besturen. Dit was niet mijn bedoeling. Ik moest even... Ik moet er ook nog in. Oh nee. Wacht, ik heb een idee. Ik doe eerst die. En dan gaat iedereen naar die kant en dan ga ik die. Ik weet net wat ik goed hier. Ik ben vet goed. Ik ben vet goed in bommen laten vallen, jongens. Vet goed in bommen laten vallen. En meestal dit ik ideeën. Woe! Gerwin geïntroduceerd. Yes. Woe! Winnaar, sappig koekje. Oh, ik hier nog M-fan. Lekker fan. Lekker bezig. Lekker bezig. Lekker bezig. Volgende minigame. Louis heet de lavaregenwoesterij. Oh nee. Oh nee. Die wil je een kleine teen stoten of een steek van een hoorn krijgen. En dan ik leer hem je liet stenen stoten. Dat op maar even C wissel. Het zal eruit met regen van lava. Oh, vermijd verbrand te zijn. Oké, we moeten net verbanen, jongens. Het hele ding is net verbanen. Dat is het hele ding. Net verbanen. Net verbanen. Weet je wat mijn tactiek is? Springen. Springen. En voor de rest gewoon dom springen. Dat is het. Dom springen. Deze shit hier gewoon van. Ja, hier komt toch niks. Op zich, ja, nou wel, hè? Hm? Nee, ik ben daar. Ik ben daar. Gerwin is er, ja, lekker Gerwin. Woe! Gerwin is er. Dit gaat weer lekker goed, jongens. Dit gaat weer goed. Dit gaat weer goed. En we hebben Marije Ekwer bom aan besturen. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Bom aan besturen. Oh nee. Oh nee. Oh nee. Met verschijnen van de lopende band leidt de bom aan een andere team. Oh, je hebt twee teams? Ik heb geen idee hoe het werkt. Oh. Oh, ik snap het al. Ik snap het al, normaal steeds niet... Zo? Jaasje? Ah! Dit gaat net goed. Dit gaat net goed. Dit gaat... Oeh. Dit gaat net heel goed, Satashin. Heel veel gaat gewoon naar die kant. We zijn net... Mijn blauwe team is net heel goed bezig. Ah. Oh, rood team wint... Ach ja, wauw. Ik stek al shin. Mijn blauwe team is gewoon net goed bezig. Dat is wel echt... wel een beetje sad.
Weet je nog in je minigame, want die lichten aan. Oeh, lichten aan. Lacht nog, jongens. Wat ik weer behandel, ik heb geen idee. Geen idee. Ah, Daan, wat nou weer was koesje. Hé, daar ben ik. Wanneer ze beginnen met verlichten in, blijf in het donker. Oké. Ik mat in het donker blijven. Oké. Hier ben ik. Oh, ik moet springen. Ik snap het. Ik mat springen. Ik snap hem. Ik snap hem. Ik snap hem. Ik snap hem. Ik moest hem even snappen. Ik moest hem even snappen. Maar ik snap hem. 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 Oeh. Ja, nee. Ik ben neer. Lekker fan. Lekker bezig. Oh. Nee. Ja, go. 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 Oh nee, fan is er al niet meer. Oh, fan is er weer. Arme fan. Arme fan. Arme fan. Maar jongens. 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 Ik zit lekker in die kakt. Jongens. Helaas. Gaan wij stoppen. Mooi. Deze livestream. Helaas, jongens. Het oer is voorbij. Het oer is voorbij. Volgende week gaan wij live. Maar Roblox. Ik hoop dat je mij genoten. Ik zou zeggen, doe een like. Kom in de Discord. Wees lekker actief. Hoe meer actiever dat bent, hoe meer je ook kans krijgt op een rankje. En like, abonneer. En dan zie ik je hem volgende week. En jongens. Doei doei en tot volgende week.